Nou, nu wil mijn camera hier nog aanvallen. Daar is het. Schaft het beter? Ik hoop dat schaft beter. We hebben goed zijn, we hebben een beetje wachten bij de mensen hier aankomen. Je kan ontvangen hola te zeggen, buenas noches, Peter Wiebe. Kon je hier zijn. En ik hoop dat deze live show van jou, ik wil van jou alleen deze live merken, bloos omdat je dat weet. So, we willen hier een Bibel en aanbidding over gaan, zoals we dat al een paar weken nu gedaan hebben in deze tijd. En ik mag je aanladen hier praten te zijn. Justina, buenas noches, Dale, verschillende personen hier, Henry Harms, Hulda, Justina Wiebe, had ik al dat gezegd. Verschillende personen, ik mag je alle welkom heten, mag je hier sehr tüßig feilen. Ik wil mijn camera hier mal merken dat hij mij niet eenmaal aanvalt. En hier, we worden hier mal een operatie merken door. So, ik geloof nu zijn we hier fan. Buenas noches, Beverly. Ben je het? Ik vermis je zeer, maar ik geloof we dan ons alle zeer. En ik mag ook al die aanladen wat niet persoonlijk nog niet in een nieuw leven geweest zijn. Vielleicht wenn je van wie af zijn, oder wenn je als Tjerk noch nicht kannte, wir sind eine nieuwe Tjerk. So, fällt je trotzdem ganz part von das. Wir sind eine Familie, wo viel Liebe ist, wo viel Abbracos, viel Umarmungen sind und uns hier das bloß sehr schön aus einmal taub sein. Und wir wollen von dir auch so einen Abend haben, wo wir taub sind, wo wir uns live beweisen dürfen. En dat we willen dat einfach uniten en uitnutzen dat we zo dat gaan, Facebook Live. En dat we kunnen ook dit nu in de Bibel en aanbidding overmerken. Eva, buenas noches ook. Veronica Bald ook. En Bahia, wow. Willy Friesen, schöner vriend, welkom ook hier. So, we hebben hier einfach in Jezus in je wat zeggen. En we willen dat hier uniten in Jezus zien je wordt wens. So, dat is wonderbaar. Ik mag je ook vragen dat meedelen. Dat meedelen in je Facebook, of in je WhatsApp is daar, wo immer je kan dat meedelen, dat zoveel als mogelijk dat checken kan. En dat gaat erom dat het evangelium uitgebracht wordt. En dat we in deze tijd ook, dat we, dit is een tijd waar we op andere wijze moeten prediken. Wij wat ik niet gewend zijn en du niet gewend bent. So, we hebben dat al taub doen en we hebben dat op een goede weg uitnutzen, waar we nu kunnen zijn, oké? So, we willen vandaag van een ganz wichtig thema reden en dat is van beden. En als niet het levenswerk hebben we ons wat vergenomen en we willen iedereen aanladen dat we willen een 24 Stunden gebedstijd hebben. Wir wollen einfach 24 Stunden einbeten und wo wir aus Kirche taub kommen und beten dann. Und wenn wir das nu nicht kennen, in unserem Körper dann taub kommen, wo wir dort einfach dann, dass wir uns anmelden können und dass wir uns können anschreiben auf eine Stelle, wo wir, wanneer ich beten will, und du kannst auch Part sein. Und dann von wo du bist in der Welt, so du kannst Part sein von dieser Gebetszeit. Wat ik jullie zeggen wil is, we waren hier in een tijd waar we een beetje van de Bijbel waren studeren. En ik zei, hier komen allemaal meer mensen in. We waren van die ene tijd waar we in de Bijbel studeren waren. En dan nog her wel we een tijd waar we beden top. En ik heb hier een WhatsApp van nummer. Dat is Meierteken 591 7788 4479. So, ik wil irgendwem vragen, als irgendwer wil kennen, dat phonenummer hier in aanschrijven voor mij. Die wat dat weet, Justina weet dat phonenummer, verschillende personen wat ik hier weet, wat hier checken, die weten dat phonenummer. Schrijf dat hier in aan, dat de mensen zich dat opschrijven kunnen. Jake is nu ook, check nu ook. Hi Jake, hi Hulda, hi Helena. So, Jake oder Justina, kijk eenmaal in de commentarios dat phonenummer aanschrijven. En kunnen dat hier aanschrijven. En doet kunnen de mensen er gebetsmotivos aanschrijven. Van jou zelfs.
Waar dat schaffen het, je kan einfach een audio aanlaten, maar je kan dat doen aanschrijven, en dan krijg ik dat hier in dit andere phone aan, en dan willen we hier alle top nog herbeden. So, ik zei, Jake heeft dat hier in de commentari's al neergeschreven. Dat is mij teken 591 7788 4479. So, nou dat phone moet jij schrijven. En wie worden genomen, want dat irgendwas ist, was nicht zum Wiedersehen ist, dann wollen wir das all weiter. Dann wollen wir dort nicht Wiedersehen genomen, aber wir wollen trotzdem für ihn beten. Hey Dale, ich sage hier was ganz Besonderes auch, meine Eltern checken hier auch, Willi Giesbrecht. Dat sind meine Eltern und ich sehe, wie bange uns. Die worden ons ook zeggen hier in Brasilien nu bezoeken willen, want we hebben een kleine kind. Aber die Grenzen sind hoch und die können nicht uns besuchen. Wir wollen hier in Bolivien, wir kennen nu, Krieg auch noch nicht. Aber wir beten dafür, dass die Situation ändern kann und dass du keine neue Zeit über uns kommen. Amen. Ich glaube, du bist auch, ich glaube, du, was hier checken ist, du bangst dich auch, dass die Zeit wieder normal werden und dass du wieder eine frische Zeit kommen, nicht so. So, wir wollen hier von dir einen schönen Abend haben. Und wir wollen von dir einen Abend haben, wo wir einfach in Jesus in Jen sein und wo wir von Gebet wollen reden. Und ich habe diese Weg, die allein hat, mit einer Person zu reden, einem Pastor zu reden. Ich habe al für über 10 Jahre in einer Kirche als ein Pastor gedacht, der über eine ganz besondere Arbeit hat. Seine Arbeit ist nicht, dass er besonders Pastor ist oder Prediger, sondern er hat das Gebetsteam oder die Gebetsequipe, der er leidet in dieser Kirche. Und ich habe das erreicht, dass ich vielleicht so 20, 30 Minuten mit ihm spazieren, einfach über Gebet. Ich dachte die ganze Tag und das wird so schön mit ihm zu spazieren, wenn er hat so viel Erfahrung, was Gebet für uns bedeutet hat, was Gebet bedeutet kann für uns und wo schön das kann sein. Einmal sagen wir Gebet als, das ist so schwer. Und ja, wir müssen uns anwenden zu Gebet, das soll Part von uns Leben sein, aber Gebet kann so was Schönes sein. So, wir wollen von dir einfach dort tun auch, dort wir auch beten lassen, aber wir wollen über Gebet und Gewässer reden. En later wil ik dat beter erklären, wat het met deze ganze gebedskette bedeutet. We hebben mal einfach angefangen beten, met beten hier taub, dat we beten doen. En ik krijg die aan, die kost ook, wanneer du een andere phone bezit hast, kost ook vielleicht ein bisschen Musiker anmerken. Dat het einfach, dat die tüßig feilen ist, dat die dat scheingonen ist, die kost die hang abheben. Du kannst Amen sein, du kannst einfach in Jesus in Jen sein. Also weil wir hier taub in Jesus in Jen wird diese Zeit hier anfangen. Jesus, wie sei die Dankeschön, dass du hier bist. Wie sei die Dankeschön, dass deine Jen wird hier ist. Auch hier über Facebook live. Wie freudig, Herr Jesus, machst du wirklich uns begleiten in diesen Abend. Und dass wir dein Wort verstehen können. Dass wir verstehen können, was uns das sein will. Dass wir die Meinung davon verstehen können. Und dass wir können wirklich uns das zu Hause nehmen. Und dass uns Hort kann verändert sein. Dass wir können abgebiet worden van jou zo ovens en we freien ons voor alles wat du allem doen bent en wat du ons helpen bent en vieren bent en ver weg brengen bent. Ik bid het alles in die naam Jezus Christus. Amen. Amen. Zo, we willen, zoals ik al zei, een thema over gebed hebben. En ik heb voorts in de eerste paar kapitels in de Bibel al een Bibelvers wat nicht direkt von Gebet redet, aber dort fängt Futsal an, wo uns Verhältnis, wo wir mit Gott stehen da. Und dort ist Futs von Adam und Eva. Wenn wir checken in 1. Mose, Kapitel 3, Vers 9, dort ist, wo Adam und Eva gesündigt haben, und wo sie von der verbotenen Frucht gegessen, wo sie sich Schleichfälle tun, wo sie sich antreiben dürfen, en zich versterken deden, wenn Gott war am Gott Eiden kommen deden. En dan in 9. Vers is wo du sagst, also, en Gott der Herr raubt den Mann und sehen, wo bist du? So, als der Gott dann im Garten ankommt und dann raubt er. Und diese sehr, sehr interessante Frau ist, wo bist du? Dort ist eine Frau, ich glaube, die ist
buiten gewöhnlich interessant. En ik wil die voets erklären, wat deze interessant is. Gott vroeg in diesem Moment nicht, was hast du getan? Hij allemaal an dat gedacht? Hij vroeg nicht, hast du gesündigt? Hast du von Jan gegeten? Hast du dat getan? Sondern Gott sagt, wo bist du? En dat is, we kunnen bed van de ocean dag nog wat van dit leren. Wo zie ik? Weet je wat, als Adam en Eva zinnen deden, als dit passierde, dan breekt dat twee, deze ganz enge Gemeinschaft zwischen Gott und den Menschen, dat breekt dat twee. En Gott vroeg nicht, was hast du getan, sondern wo bist du, wenn der Mensch ran von Gott weg. Hij schämt sich für Gott, hij will weg von Gott zijn Gegenwart. Wenn es nu wie Fall sind und Fall schlechtet, und dort kann ich mit Gott kommen. Aber du hast ein gutes Rezept gekommen auf diese Welt, und dort ist Jesus Christus. Und der kann uns wahre Träg nach Gott bringen. Kan verstehen, wenn Gott uns Träg bringen wird, nach Jesus Christus. Und wenn wir Träg kommen, dort unsere Gemeinschaft Träg ist mit Jesus Christus, dann auf einmal kan wir dort wahre verstehen, dort ich kann in Gott seine Gegenwart sein. Viele Menschen beten, als wenn sie nicht, dort kann ich mit dieser Person, mit diesem Pastor von reden. Viele Menschen, und ich würde sagen, ich sehe sehr viel auch so was, beten wir, und wir beten so, als wenn Gott weit auf ist, so als wenn Gott mich nicht hören, so als wenn Gott doll über mich ist, so als wenn ich nicht kann dich bei sein. So bete ich dann. Ich bete es, Herr, wenn du weit auf bist, dann vielleicht das in dort ein Jand. Wenn wirklich es Gott tun, wenn es dort passiert, dass Jesus gestorben ist, dass Reiter gedient war, damals im Tempel, und dort bei die, dass wir keine wahre enge Gemeinschaft haben mit Jesus Christus, oder mit unserem Vater. Von der haben wir Kinder Gottes. Damals im Alten Testament, dann arbeitet Gott auch noch an. Bloß dann wäre der ein Volk Gottes. Nu sind wir viel mehr als bloß ein Volk Gottes. Nu sind wir Kinder Gottes. Wir sind so dicht bei Gott, als sie bloß abendmählich können sein. All nu. Klar, wir wollen noch an seine Herrlichkeit ankommen im Himmel und dort wird sich noch alle verhandeln. Aber wir haben nu all Zugang nur die Herrlichkeit, nur die Gegenwart Gottes. Das ist so interessant, dass hier Frau sagt, wo bist du? Und dort nicht sagt, nicht, was hast du getan? Was hast du von dort? Und was ich Ihnen mitmerken möchte, wir haben hier in 1. Mose 3, Vers 9 gelesen. Schloot deze Bibeltekst ook ab, habt ihr in Mathe, ich habe hier von dir bloß Worte, aber viel danach habe ich Mathe, aber ich sehe hier gemütlich und schrift du in den Kommentaren nennen, was Gott tut zu dieser Bibelvers sagt, dass wir taub kennen, dann will ich hier versuchen, auch die Kommentare zu lesen. So, ich sehe hier auch Justina Rampel von Chihuahua, sage ich auch Buenas noches, Katharina sage ich auch Hallo. Es sind verschiedenste Menschen, die dazukommen. Wenn ich die Nummer auf einmal für jeden nenne, fällt es nicht. Ich kann hier vielleicht da nicht sein, fällt es nicht schlecht erwähnt. So, wir sind all so weit gekommen, wo bist du? Und wenn ich bete da, wo sehe ich dann? Wir wollen 24 Stunden Gebet haben als Kirche. Aber wer immer du mitmachen will, als Kinder Gottes, weil wir 24 Stunden Gebet haben. En wanneer ik, en wou dat wat schaffen is, dat u die eine Stunde uitwählen kannst, wanneer du beten was. Oder auch paar Stunden. Aber wenn ich diese eine Stunde im Gebet anfange, wo gehe ich in diese eine Stunde an? Gehe ich so an, dass ich sie in Gott seine Gegenwart, oder gehe ich so an, Gott ist weit auf, ich muss am prachen, ich muss sein, dass ich vielleicht was von ihm kriege. Oder gehe ich met dat weten, Jezus is door voor mij. Hij is al gestorben, hij heeft het al voor ik. Zijn zenuwen, die zijn al alle rijdt voor mij. Op welke weg, wo zie ik, wanneer ik in gebeden en gaan doen? Op welke weg zie ik door? En wanneer we aan dat denken, dat u wel eens een stunde en eind beden. Hast du dat allemaal gedaan? Ik vraag die, hast du mal eine Stunde in ein Gebet? Hast du mal 3 Stunden in ein Gebet?
Und wie wollen das hier nu noch ein bisschen besser erklären? Aber das ist nicht so schwer, als du glaubst, eine Stunde zu beten. Weet je wat, nu ich komme meestens mal rein zu diesem Facebook Live und Zeit zu merken, wenn ich krijg noch eine Stunde, besser eben eine Stunde Zeit, dass ich kann beten und Gott seine Jehen wird sein. Weet je wat ich deed? Ich merke mir ein paar Leute an, in YouTube, und höre die Leute, ich habe hier meine auriculares oder earphones oder was immer die den anderen deed. Ich merke dat ze luid aan dat ik niet andere hier im Haus hier kan. Ik sluit der hier toe in mijn office, dat is mijn office hier. En ik moest bloß op eenmaal mij spouden dat ik naar rijden kom, dat is een Facebook Live te merken. Wenn ik wie eine Stunde en Gott zijn gehen wird. En dat is wo nu wie aankomen willen. Wann du die dat Buch von Psalmen bekijken is, en ik wil nu niet 150 Psalmen lesen, hab keine Angst. Aber wenn du das Buch von den Psalmen anfängst zu lesen, all die 150 Psalmen, zum Beispiel ein Psalm sagt dort ein Gebet von David nur Gott. Der nächste Psalm sagt ein Lied von David nur Gott. Und der nächste sagt war ein Gebet von David nur Gott. Und dann einmal sagt dort ein singendes Gebet. Wie seine, was dort hier bedient, David, der Psalmist David, und er wie eine Person, die sehr richtig bei Gott wie, der Psalmist David, hij had gebed en gezang, sei dich taub. Dort wird es bei am meist dort Salzie. Und wenn du erst mal eine Stunde beten, ich würde die Samen merken, Gesang der Tote Han. Mir ist ein Teil schon, dass Dale hier von der nicht Port ist, Dale ist Port von uns in der Kirche, er ist der Lehrer von unserem Worship-Team, oder von uns Singen. En deel dit voor een paar weken een rij boodschappen merken, hoe wichtig dat is dat we zingen en dat we gezang kan en dat we en God zijn jeen wordt zijn der gezang. En wanneer we deze 24 Stunden als kerk beten willen, en wanneer ik zei als kerk, dat bedient niet bloß dat u maat van je leven kerk een glied zijn, of een port van dat zijn, sondern du kannst van du zijn in de wereld wo du wärst. Wenn ik zei, hier zijn personen van La Crete, von alle ween über der Welt, weil wir die Mut merken, Porte zijn von dieser Gebetskette. Und ich mag die Mut merken, dass du dort mit Gebet ist. Wen Wort? Im Psalm 16, Vers auf, sagt dort, in die Jehen wird erst der Friede so groß aus der Worte kommen. Der Psalmist David, der hat gemerkt, wo der Jehen wird Gottes wir. Wo herrlich der wir, wo scheint der wir, wo wunderbar der Jehen wird Gottes wir. Und wenn er in der Jehen wird Gottes wir, dann kann er stundenlang mit seinen Schubjes taub singen und spielen. Und ich weiß nicht, ich glaube, das hat sich schon gehört, wenn David singen dort. Wenn ich singe dort, dat hielt sich für andere Menschen nicht ganz so schön, als wenn David deed. Dat weet ik, wens je dan merk ik dan mir leider hier so laut an in mijn earphone. En zoals je zei, kan ik hier hängen, dat is plus een halthuis, wo wir hier bijna zijn. Dat zijn zij daar een wing. En mijn vrouw Heidi, die had mij ganz klar gehört, waar ik hier met de leider metgezongen had. En ik weet niet, ze heeft mij niet gezegd, aber ich stelle mir vor, dat heeft sich nicht so schön gehört, als wenn David zingen deed. Aber weet je wat? Ik wie in God zijn jeen wordt en ik heb dat unite en ik kan beden. Ik kan God uniten. Kijk zijn wel anders ik in God zijn jeen wordt en komen doe, wanneer ik dat op deze weg doe. Wanneer ik me niet bemaat, ik moet niet in God zijn jeen wordt zijn, sondern wanneer ik dat kan. En dan zijn we nog wat muziek nog dat, wat gezang nog dat, wat spel nog dat. In Jericho, dat is in Josua kapitel 6. Du stellt Gott an, dass die Säle durch Rahmen statt gehen und mit der Trompete bloßen, so Leute sie kennen, und dann lassen sie mit einem Geschrei abhören. Und dann waren die Mühe von Jericho, die Wort ganz anfallen. Kein seine Wort, das wann wir singen und wann wir Gesang aus dem Kriegsbereitschaft brauchen. Und in dieser Zeit, wo wir sind, das ist eine schwere Zeit. Ich glaube, das ist nötig, dass wir Gesang aus der Kriegsbereitschaft brauchen, dass wir keine jen das gehen, was jen uns kommen wird. Wenn das nicht was gaudet, das ist nicht was gaudet, was jen uns kommen wird.
kan dat betekenen dat dit wat niet goed is, wat jij ons komen, dat ons dat verbeteren wordt? Ja, dat kan dat betekenen. Aber trotzdem haben wir die Gelegenheit, dass wir in diesem Kampf verlieren, dass diese Krankheit kann abhören und dass du können eng sein und dass das Leben kann normal werden. Andere Sachen, was wir verbeteren können, viele Familien, die leiden Hunger. Wenn hier in Brasil, wo ich nu krijg zie, doen de kijken sehr eten uitdelen. Ik weet levenswasser, dat veel eten uitdelen. In Bolivie niet leven, heeft ook al eten uitgedeeld. En ik mocht die moed merken, dan van hoe die op de wereld bent. Wanneer u van mensen weet, wat in deze tijd eten deel eten uit. Maar ook meer als plus eten uitdelen, hebben we de gelegenheid in de arbeid, dat we kampen im gebed jendet. Okay? En dat is wat we in deze 24 stunden doen willen. Nu zijn we nieuwsgierig wanneer we dat doen willen. We willen zondag aanvangen, zondag klok 10, vermiddag, bed zondag klok 10. Die 24 stunden willen we beden. Okay? Zondag klok 10, bed zondag klok 10. En dan waar we zondag met een gottesdienst dan ophieren. So, ik mocht die moedmerken poorten zijn. En nu hier voor deze bibelstunde mocht ik zeggen, wanneer du hast ein wat schworet, wat die weidet, irgendwas eine Krankheit, vielleicht ist irgendwann die Familie krank, irgendwas ist die schwor, dann schrieb nur das Phone-Nummer, was hier in den Kommentaren wieder nur boven ist, was du und Jake dick hast du näher geschrieben. Maar teken 59177884479. Deel heeft het ook al eenmaal neergeschreven. Ik kan dat nog eenmaal neerschrijven, dat ook waar hier unten in de commentaren is. Kijk, schrijf nou dat phone-nummer, nu voert al. En dan wil ik dat hier krijgen. En dan wil ik voor die zaken beden. Dan wil we hier taub voor dat beden. Oké? Ik mocht die moed merken, dat is niet om schämen, wanneer we nu je bed, vrouwen, ik vrouw ook allemaal waren nu je bed. En sogar nu groot, als ik dat een live aanvang, dan denk ik nu mijn vrienden en zeg, ik bruk die in je bed, ik bruk die nu in de stattung. Ik bruk dat u met mij bent. Also, dankjewel. Dat doe het van maar schrijf du aan, dat is niet een schoon, wanneer je aan schrijven, en vraag naar je bed. Jake has het nog eenmaal geschreven. Muy bien. So, nou dat van maar schrijf du aan, en wie wil het ook beden. Oké? Dat zegt in Jakobus 4, vers 7, dat we ons den God unterstellen zullen, en dat is wat we in deze tijd willen, ons God unterstellen willen en den Zoten waar stonen willen. En dat is wat we in deze tijd doen willen. Een andere zaak wat ik die moet merken, is te vasten. Hast du eenmaal gefast? Ik weet als ik dat eerste mal dat deed, en ik wil hier niet te lang over vasten reden, maar als ik dat eerste mal vaste, dat weer voor mij wat zeer groot. Ik dacht, en dat weer plus een vermiddag. Ik oud van 's morgens aan niet, bed op middag, en na middag oud ik waren. En God, die reed te mij in deze tijd. Ik had een wonderbare tijd met God, en ik mocht die moed merken. Zat een paar stunden vrij, er een dag vrij. En in deze dag, er do zondag oder zondag vasten. Wen wat do we vasten? Einmal denk we waren zo, dat es waren als een kleine kindje naar God komen, parachter dat God wat doen zal. Ik geloof vasten is veel meer dat ik in God zijn jeen wordt aangaan waar, en dat mijn oren, mijn geestelijke oren, also mijn hart, dat zo opmerksam op God wordt, dat ik op eenmaal am hieren kan, dat ik op eenmaal kan zijn, dit is God, dit is wat hij te mij nu zeggen wil. Verstehst du, dat je het veel meer omdat mijn hart veranderd wordt, als dat ik voor God overreden naar irgendwas. Versteh je? Wanneer mijn hart veranderd wordt, dan op eenmaal zei ik dat voor wat ik beden zal. Versteh je? Daarwens mocht ik je moed merken, een tijd te nemen, een paar stunden te nemen, even een stund te nemen en God zijn jeen wordt. En dat je kan tijd nemen om vasten. Ik heb hier nu een paar Mal gezegd, ik bruk niet praten in God zijn jeen wordt. En ik bruk hem niet praten. Dat is veel meer dat ik am vrouw wat ik beden zal. En dat ik den Zoten waar stonen doe. Dat ik am in God zijn willen beden doe. En wanneer ik zei dat ik niet praten bruk, dat betekent aber niet dat ik niet bruk onhullend zijn. Einmal waar in de Bibel zegt, dat ziet onhullend im Gebet. En
dat is werkelijk in God zijn jen wordt immer wahrer en wahrer zijn en du bijna blijven en aanhoudend aan eine zaak te beden. Niet wanneer ik nu een dag voor dat gebed heb en dat het niet zo passiert is als ik wil dat ik plus voet op hier. Nee, ik zie aanhoudend en ik ga geloven dat wat passeren. Ik bid in Engels zeg maar dat praying with expectation. Ik wacht erop dat wat ik beden wil dat het passeren wordt. Het is niet plus dat het ik bid nu en God, du hörst mich selbst nicht, ich sehe nicht wichtig genug und dann go wie wieder. In Johannes 14, Vers 13 en Vers 14 sagt het ons, dat wat we in Jezus zijn naam beden, dat wordt hij doen. Dat is niet voor onze eer, sondern dat is voor Jezus zijn eer. Kijk en amen door te zeggen, dat wat we in Jezus zijn naam beden worden, dat wordt hij doen. Hij wacht op ons en hij wil dat doen. En zo ik mag je vrouw vraag nu je bed, wie willen voor je beden, wie willen met je komen, ook in deze tijd. Ik weet, wie gebruiken dat. En vraag, en schrijf dat voets, neem niet van, en schrijf voor wat wie beden zullen. Ik mag nu ganz kort erklären, wo deze 24 Stunden gebed schaffen worden. So, wanneer du met me was, dan kost u nog dit phonenummer wat hier alle in de commentaren is, kost u nog dit phonenummer schrijven. En dan kost u die ene klokkentijd uitzeggen van zin en klok 10 tot zondag klok 10. En dat is een down van waar u in de wereld bent. Dan zegst u die ene klokkentijd uit van zin en klok 10 tot zondag klok 10 en schrijft nog dit phonenummer, zeg ik wel dan beden. Dan worden die personen wat dat phone in dan hand, dus een paar verschillende personen wat dat hand, die worden die terugschrijven. En dan zegt u te deze persoon, dan worden deze personen die een gebedsles schrijven, wat die helpen kan aanrijden te beden. Ten Beispiel, wanneer u zegt, ik wil zinnend van klok 11 tot klok 12 op middag beden. Dan worden ze die zeggen, ja, du kannst dan beden, worden ze die noemen doen aanschrijven. En wie willen dat ganz volmaken. De ganze gebedsles. Ik mag vrouw schrijf je aan. Ook daarna, even middag, irgendwann vielleicht tijdens morgens. Van geen andere beden wel, en du weet, oh, dan worden vielleicht niet zoveel beden wel, dan zegt ze, dan wil ik beden. Dan schrijft ze mij alles nu, in deze deel, al zijn een paar mails, en wat jongens, wat dit van han. Christina en Johnny, wanneer ik wil je noemen hier al voets naar, die hadden het phone. Dan schrijft ze mij alles. En dan worden die gebedsaanleggen checken, zeggen voor wat je beden kennen. En dan worden je zeggen, ja, die best in die stund. En dan worden die laten ook schrijven, die denken helpen, dat je dan beden zou, zodat je het niet vergeten kost, oké? Zo schrijf voor deze, die aan, schrijf naar dat phonenummer, en dan merk met, oké? Dat is zeer wichtig dat we hier metmerken. Wens dit is wat het deed, wanneer we dat 24 stunden doen, dat is dat we in eenigheid opkomen. En ik geloof dat is zeer wichtig dat we in deze tijd in eenigheid top zijn. Wil je met mij zeggen, een amen top zeggen, kennen? Dat we ons einig zijn in gebed. Zo, schrijf je aan, dat is nummer 1. Zeg je naam. En dan wordt een les gemerkt worden en dan worden die denken helpen, die worden die ook zeggen voor wat die beden kost. We worden ook nog een video uitchecken, waar we dat nog eenmaal kort worden erklären. Wanneer du dan een stunde beden des, du kost dat alleen doen en die touwsluit in een stoof, zoals du was. Du kost dat irgendwo op een vlek doen, irgendwo in een tuur doen, wo immer du was. Wo du weißt, du kann ich Jesus in jen wird erfahren. Als eerste mocht ik die zeggen, wanneer du dat is, war ruhig. Okay? Zie ganz ruhig, wanneer du dat is. Kom in Jesus in jen wird nemen en zie ruhig. Hab vielleicht een Mate dabei, vielleicht een Kaffee, für die wat in de States oder in Kanada wohnen. Für die wat vielleicht in een land wohnen, wo het nu krijg warm is, hab Terere dabei. Wat immer die ruhig merken dat. Sie ganz ruhig en gaat in jen wordt, merkst vielleicht ein Leid an. En je niets gaat in jen wordt. En nummer 2 wat je doen kost is,
op Gott horchen en de Bibel lesen. Okay? Kost einfach horchen, Gott, wat hast du mir zu sein? Wat wirst du mir sein? Kost anfangen, de Bibel te lezen, verschiedenste steden lezen. En die mensajes en den WhatsApp worden die worden terugchecken, wanneer du die aanschrijven hast, du worden ook Bibelsteden zijn, en wat du dann kost lezen, wanneer du weißt oder nicht. En word einfach ruhig, wat Gott dir zu sagen will. En fang an te beten. En wanneer ik zei fang an te beten, dan meine ik dat du zo vertalen is, als ik hier met die vertalen doe. Vertaal met Gott, am besten steht je stil, am besten zien je wordt. En dan hast du vielleicht wel een Leid an, en je nooit Gott zien je wordt. En dan wordt die op eenmaal Sachen deutlich worden, für wat du beten kost, wenn du in Gott zien je wordt best. Okay? En dan kost je op eenmaal ernstlich für Sachen beten, en daran geloven, en dat op hopen, op geloven, dat wordt passeren, wat ik beten wil. Okay? Dat is das nummer 3, dat is ik groot van de reden, dat in Jakobus 5 vers 7, dat is den Dievel waar stonen, dat is, zij nicht wieder so steht. Wir brauchen eine Änderung in dieser Welt. Okay, und wir brauchen nicht bloß eine Änderung von dieser Krankheit, wir brauchen eine Änderung von Krankheit, von Depression. Sehr viele Menschen haben gesagt, dass sie ganz depressiv sind, dass sie ganz ohne mit ihren Nerven sind. Wir brauchen eine Änderung von dort. Eine andere Sache, wird gesagt, dass viele Menschen haben Trouble mit sich selbst doodmaken in dieser Zeit. Wir müssen einfach beten, dass wir eng haben. Wir müssen Schluss. Und vielleicht, wenn ich in das bete, dass nicht mehr soll Selbstmord passieren in dieser Zeit, und dann auf einmal wird Gott mich vielleicht eine Person wies, go nur die Person. Und der wird wiesen, go nur die Person. Und einmal war go nur die Person, wird Gott die sagen. Weißt du was, vielleicht kann die Person krieg schreien noch halb. Und Gott wies die Person. In mein Leben ist das einmal was passiert. Und da ist es so wichtig, dass ich so ruhig war und Gott seine Gehen wird, dass ich relax, dass ich in Gott seine Gehen wird, dass ich kann antworten, was Gott für mich will haben. Was ich beten soll. Und wenn der Herr Jesus mir dann sagt, dann gehe ich dann nur die Person. Okay, du mir anstehen. So, wir wollen einfach beten nu en we willen eine tijd van je bed hier gaan. Ik wil nu een light aanmerken. En je kan me schrijven voor wat ik beten zal. Je kan ook hier in de commentaren schrijven. Ik kan ook schrijven, plus bed voor mij. En ik wil voor jullie beten. Oké? Ik wil je een beetje light aanmerken. En dan worden we hier einfach in je bed zijn. Oké? Wie worden hier krijg dit light aanmerken, wat ik al aan aanvang een beetje aanhoud van Exalta Jesus. Die schijn het raan me hing eran. Jesus, wir kommen vor dir und wir danken dir für alles, was du für uns getan hast. Und wir brauchen dich nicht ein, wird es niemals eier in dieser Zeit. Wir brauchen dich nicht ein, wird. Komm mit dich nicht ein, wird, Herr Jesus. Fall uns. Fall uns, Herr Jesus, wenn wir brauchen dich nicht gehen wird. Wir waren ruhig für dich nu. Wir waren ruhig für dich, Herr Jesus. Red zu uns. Die Person, die hier mit mir nu ist, online, oder die, die das Lot checken wird, wenn es auch nicht live ist. Die braucht dich. En dat schrijft naar die, zoals ik ook naar die schreeuwde. En als een kerper, als die kerper van Jezus Christus, komen we nu naar die. En dat is dat leidt, want we vielleicht ook nu in een donkere nacht zijn. Dat vielleicht onze droom verkruimeld zijn en op je eerd gevallen zijn.
dat wat ik me zo vergenomen had als mens, alle te ingegaan is. Mijn plan is daar gestrekt worden. En ik kan niet die doen. Mijn kracht als mens is te eng. En nu onderken ik dat ik die brokken door gaat. Dat ik die niet heen moet brokken door. En dat ik niet meer alleen kan. En dit ganze leidt me nu nog aan dat u zo schijn best te mij. Dat u zo goud best te mij. Dat u zo herrlich best. Oh, die Schein hat als een wunderbaar Jezus. Wie brokken mij van mij. Der aan me hing erom. De jeen wordt Gottes is rijdt voor mij. En ik neem die aan. Ik neem aan dat de jeen wordt Gottes nu hier bij mij is. Hier in deze stof. En dat het bij die is. Wo immer du bist. Dat de jeen wordt Gottes kon door zijn. Dat die herrlichheid kon over die komen. Dat de herrlichheid Gottes kon nu over die komen. Over die familie. Ik feil dus een familie, dat zijn families die gaan zich deze laatste deel verstreden. En die checken hier. En die weten niet hoe gaan. Alles is zo donker en ik bid nu over die familie vrede. Ik bid vrede over die familie. Vielleicht is dat knopje worden met het geld. Ik bid dat God hier nu mocht je daar geven, wat vielleicht de nächste arbeid kan zijn, maar wel, du kost die familie geld, dat aankomen, dat al geld geven. Vielleicht wel God een wunder dat die familie nu krijgt. Dat wanneer je een knopen tiet zijn, dat hij jong geven wil. United again with Gottes. United again with Gottes met me. Ik weet, hier zijn ook personen wat schreeuwen. Ze breken een antwoord van God. Ik mag bidden dat God die nu mocht de antwoord schenken op verschiedenste wijze. Vielleicht is er nacht een droom. Vielleicht wil God die op een andere weg aanreden. Durch eine Person, een vriend vielleicht. Waar God die aanreden wil. God wil die antwoorden. God heeft de antwoord al reed voor die. Hij is goed te die. Hij viert die en leidt die. Jezus is wunderbar. Amen. Amen, amen. Wie mocht ook bidden dat voor deze tijd, dat u mocht met die heilende hand over onze wereld komen. Dat u ons mocht heilen van de angst. Dat u ons mocht heilen van dat we niet weten waar wieder. En dat u ook mocht van deze virus heilen. Dat u mensen mocht de zekerheid kennen dat ze weten. Du hast Radung in die en du hast Heilung in Jesus Christus. Amen. Amen. Ik mocht nog eenmaal kort zeggen hoe dat wordt schaffen met de 24 stunden van gebed. En ik mocht die aandoen werkelijk dat u mocht metmerken. Schrijf die aan bij dat phonenummer wat hier in de commentaars is, maar teken 591-7788-4479. Schrijf die aan van zinnend. We worden zinnend klok 10 ontvangen naar de Bolivianische tijd. Bij zondag klok 10. En du kost dan du kost die klokkentijd uitwählen wat u was. Ook wanneer u van onder het land bent, Mexico, Belize, Canada, States, irgendwo in Europa.
wie worden dat dan uitrekenen? Wanneer, zoals wanneer du sagst, du wärst in dien Land, dan en dan beten, dan worden wir dat uitrekenen, wanneer dat in Bolivien ist. Und wir worden uns sagen merken, dass über die ganze 24 Stunden irgendwer ist, wer da betet, okay? So wie früher, dass du die einschreiben warst, die beten, anders war ich ein paar andere sehr viele Stunden beten. Das ist nicht was Schlechtes, aber ich will nicht bloß, dass ich in 2, 3 andere beten, sondern dass wir eine große Gruppe sind und dass wir das beten. Und ich weiß, dass diesen Livestream waren viele Menschen kijken, ein paar hundert Menschen, und ich rede die an, schrijf die an und bete mit uns top, okay? Hier kommt dann, dass wir sollen beten für eine Person für Gesundheit und für wen Finanzen, wen Geld. Okay? So, wenn du noch mehr als für was du gebet was haben, also, du schreibst so nennen. Johnny hat geschrieben, Sinn und Klaktieren, bet Sonntag Klaktieren AM, wer wir beten. Und irgendwann von dieser Zeit kannst du die anschreiben und beten mit uns top. So, weil wir für diese Person beten, wir wollen nicht die Namen hier nur sagen, aber ich weiß, dass diese Person ist krank und wir wollen um Heilung beten für diese Person. En we willen beden dat ook dat in de financiën beter kan gaan. En dat we kunnen weten dat ons geld, oder dat wat we gebruiken kan van God. Okay? Jesus, we zeggen die dankzij dat u hier bent en dat we in die jaren wordt nu hier ook kunnen zijn. En ik bid voor deze persoon, dit naam wat ik hier in deze phone heb. Dat die persoon kan weten dat er is heilung im Namen Jesus Christus. En ik mag die familie, je weet wer dat is. Ik mag die familie nu vrouw holt, een beetje uil, een beetje vaart van jullie kerk en doet wat voor dat is. Neemt het aan jullie vinger en doet het bij deze persoon op stieren op, zoals dat in de Bijbel ons zegt. En wel we alle taub voor deze persoon beden. Je wat hier met ons taub zijn, wel we voor deze persoon beden, nu krijg dat er kan heilung over deze persoon komen. En dat er kan een frisse tijd komen. Oké? So während deze familie uil holen deed, en wat deze persoon aanzolven, mocht ik je wat vertellen. Een deel, ik vraag hier een permiso. Ondanks jaar wil we de campamentos hebben van Impacto Vertical. Ik doe de aanleiden. Een deel wil dit jaar de gezangleraar zijn. Een paar weken ver den campamento wordt deel zeer krank met dengue. Zeer krank. Zodat het ganze bad wie in een hospital voor zich niet rood weiterdeed. En wanneer denken normaal is, dan zag ik al dat de wordt niet gezond zijn bij de campamento hier is. En de wordt niet kennen dat gezang aanleiden. En we waren een grote groep vrienden en als equipe voor een campamento sloot we ons top en we hadden je beet verdeel. En we hadden je vast verdeel. En weet je wat? Deel die we met moedig op een campamento. De jeugd en zonken en we vallen vrij door. Zoals we deel kennen in de kerk. Weet je wat? Dat kan bloos God doen. En ik kan geen eer aan mij nemen. En krijg zo wel wie nu voor deze persoon beden. Jezus, we beden voor deze persoon en we leiden onze hang op op. En we zullen haar met eil aan, dat ze kan geheild zijn in naam Jezus Christus. En we waren stonen die dievel, dat u van haar gaan is en dat u haar tachloten is, dat de fiber, dat alle dingen kan van haar weg gaan. En dat ze kan nu gezond en kort zijn en dat u haar moest opgeven in naam Jezus Christus. We beden ook voor de finances, dat in deze zware tijd, waar einzelne families niet weten wat ze kunnen aannemen, dat u het moest schenken, wat ze dat kunnen en aannemen, oder dat u durch Wunder Gottes dort toe en komen laten kost. Dat beten we in Jezus Christus in naam. Amen en amen. Veel dankzij. Wanneer du nog meer vrouwen zijn voor wat je beden willen hebben, waar we van jou dan nu al niet aannemen. Aber we worden dan over deze dag voor dat beden en we worden ook in deze 24 stunden gebed voor dat beden. So ik mag vrouwen als een deel hebben geschreven, Gott sei Dank, wo hij zich bewiesen deed. Toe aan de eer. Du wil ik plus een amen te zeggen, kennen. So deel, dankzij dat u dat geschreven hast. Sorry dat ik die noemen, sorry, no sorry, wil ik zeggen. Ik wil einfach die namen voor God zijn eer gebruiken, wens hij zal verherrlicht worden. En ik weet deel dat u met dat aanstemmend is. Zo, ik mag die moutmerken, schrijf die aan voor deze 24 stunden gebed.
Ich weiß, das war eine wunderbare Zeit sein. Wenn du noch niemals einstellen in Gott seine Jähen, wo du was bist, aber posten, ein kann ich dir nur sagen, wenn du ruhig du nennst, und die Frau ist, dass der Heilige ist, die Lehre wird, ein Weg die sagen, wenn du schon eben ist, du wirst nicht mal davon reden können. Das kann ich dir nur sagen, wenn du schon so deep in Gott seine Jähen wird bist, dann, wo würde ich dir das sagen? Dann wirst du nicht reden. So schön ist das. So, ich schicke eine Abrazo naar die, eine Umarmung. Ich sehe jullie goed. En ik freue mich al dat Gott Wunder deed en dat ook deze tijd worden eng gaan, dat we ons waren treffen kennen, dat we ons waren kennen de hand reiken en ons armen kennen en dat we ons de life bewijzen kennen, zoals het in de Bibel zei. So, für nu Gottes Segen, een abrazo en met nächsten Donnerdag. Ciao, ciao.